Zo, goedemorgen iedereen. Wat fijn om jullie te zien deze dag. Mensen die misschien thuis zitten, die zijn misschien in contact met iemand geweest die corona heeft of corona heeft. Be blessed. Thuis, waar je nu zit. En geniet van de dienst per deze medium door een video. Zo, voor de rest, we gaan van deze tijd en deze ochtend samen genieten. Een of twee mededelingen. Vanavond is Running Free. Voor de mensen die de Running Free cursus doen, dat is hier in de zaal. Op de Engelseplein vanavond om, hoe laat is het? 8 uur? Huh? 7:15. Ik denk jullie hebben allemaal een appje gehad van Laura. Er is voor mensen die nog niet gedoopt zijn en je wil je laten dopen, er zou een doopinformatieavond zijn op 1 februari, dus dinsdagavond. De mensen die gaat zich laten dopen hebben allemaal de informatie gehad. So, er zal geen doopinformatieavond zijn. Maar als je je nog wil laten dopen, laat ons dat dan weten. En dan, daar wordt gedoopt 6 februari. Dat is volgende zondag, is een doopdienst hier in de zaal. Zo echt feestelijk een moment om met elkaar te vieren. Zo, wees welkom. Vrijdagavond is onze mannen gebedstijd, de Band of Brothers. 6:15 hier op de plein. En lekker vroeg mannen, je bed uit. En dan gaan wij samen bidden. En wij bidden voor de gemeente, wij bidden voor ons stad, wij bidden voor ons land. En wat God ons op de hart draagt om voor te bidden. Zo, wees welkom om 6:15 vrijdagochtend hier in Kade 10. En dan volgende week beginnen we ook met ons tijd van bidden en vasten. Zo, ik hoop jullie zijn aan het voorbereiden. Hoe jij jezelf voorbereidt om te vasten, weet ik niet. Sommigen willen veel aankomen en dan hoef je niet honger te lijden. En anderen beginnen om minder te eten, dat het niet een grote shock naar je systeem is. Maar bereid je voor, volgende week maandag beginnen we met maandag, dinsdag en woensdag, tijd van bidden en vasten. En wij zullen dan ook een boekje aan jullie allemaal de gemeente sturen met wat is bidden en vasten, wat zijn onze punten waarvoor we willen gaan bidden en vasten dit jaar. Zo, jullie krijgen dat allemaal van ons. Goed, dus we gaan staan, we gaan God aanbidden en hem loven en prijzen en danken voor wie hij is. We dienen een levende God. Die levende plannen voor ons heeft. Amen. Amen. Kom Tuin. Tuin gaat Gods woord met ons openen. We kijken uit naar wat God wil zeggen vanochtend. Wat al gezegd is. En wat hij wil toevoegen aan wat hij tot ons gesproken heeft. Door de aanbidding heen. Een levende God. Een levende God. Ben je klaar voor? Bam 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 bam. Thank you, Lord. Kinderen, dit is een verhaal voor jullie. Als jullie weten, ben ik Max Verstappen. Maar ik kan niet stappen. Als ik geen brandstof heb. Dit mag je tegen je vader en moeder zeggen. Het thema is Jezus roept. En net bad ik
of ik kon uitgaan. Maar Jezus zei tegen zijn discipelen, kom eerst naar Jeruzalem. Zij moesten wachten op brandstof. Opdat ze uit konden gaan over de hele wereld. En die brandstof was de Heilige Geest. En de Heilige Geest die kan ons vullen. De woorden van God te spreken. En net toen ik de auto startte, toen deed hij het niet. En eigenlijk zeg ik, Heilige Geest, voordat ik uw woord ga spreken, niet alleen hier, maar elke dag als ik op stap ben, zeg ik, goedemorgen Heilige Geest. Wilt u mij helpen dat ik uit kan gaan? Wilt u mij helpen dat ik uit kan gaan? Ik weet niet wie ik vandaag ontmoet. Maar zonder de Heilige Geest kan ik het Koninkrijk van God niet verkondigen. En het Koninkrijk van God voor mij en voor u en voor ons allemaal, voor de gemeente van Christus, voor alle heilige tempels die hier zitten en buiten luisteren. Jullie zijn heilige tempeltjes. Welkom, heilige tempeltjes. De Heilige Geest is de geest van waarheid. De geest die niet spreekt over dit koninkrijk, maar over het koninkrijk wat gaat komen, waar Jezus over sprak, de nieuwe wereld. En het thema vandaag is, besmette mensen kunnen besmetten. Nou is het natuurlijk niet de goede vergelijking om te zeggen, als je besmet bent met de Heilige Geest of Gods woord, vind ik bijna een beetje denigrerend. Maar we moeten heel vaak waken dat mensen die besmet zijn, ook in christelijk Nederland, die genieten van Gods woord in hun kamertje bij de open haard. Maar Jezus is niet alleen gekomen om de mensen te verlossen. Jezus is gekomen om van ons mensen discipelen te maken. Leerlingen. Die uitgaan, die gevuld zijn van de Heilige Geest, die zich wortelen in zijn woord en delen de rijkdom van Gods woord. Als ik gewoon heel eerlijk ben, zonder vroom te willen zijn, is de grootste vreugde in mijn leven Gods woord. Ik eet het elke dag. Jezus zei ook heel eerlijk, van brood alleen zul je niet leven. Maar van de woorden die ik tot je spreek, die mag je innemen. En net was Boas hier en die deed benzine in de auto. De benzine is vloeibaar. Jezus zei, ik ben het levende water. Maar als je in benzine ruikt, ruik je ook wat. De Bijbel spreekt ook dat wij het reukwerk van Christus zijn op deze aarde. Jezus zegt ook, dat wij het zout zijn. En als een zout in een zoutvaatje blijft zitten, dan kan het geen smaak geven aan de omgeving. Wij zijn de smaakmakers van deze wereld. Eigenlijk mogen wij de veelkleurigheid en de wijsheid van God door ons tempels, uw tempels, aan God bekendmaken. Hij spreekt ook over het licht. Kijk, we hoeven niet te schijnen in de kerk. Jullie hebben allemaal het licht. God roept ons om te schijnen. Licht heeft pas effect als je de duisternis ingaat. En God, Jezus roept, is ons thema. God roept ons, wees een zout. Wees een licht. En ik geloof dat deze tijd de tijd is om Gods licht te verspreiden. Vrijdagavond belde ik Rob om te vragen hoe het met hem ging. Ik had hem nooit moeten bellen, zei ik vanmorgen. Want toen zei hij, ik ben best wel druk en ik ben aan het opknappen. Dan zou jij willen spreken? Normaal gesproken heb ik wel 6 weken nodig
om een preek voor te bereiden. Dus ik heb vanmorgen gezegd, Heer, het is een puinhoop. Maar uw geest moet spreken. En uw geest is kracht. Uw geest is kracht. En uw geest is leven. Ik moet op u vertrouwen en ik wil op u vertrouwen. Toen belde er vrijdagavond een man. En die wilde bij mij van die... Dat noemen ze van die stekers. Ik heb een kast met allemaal plantjes. En daar doen we zaadjes in. En die steken we dan. Dan krijgen we allemaal vierkante blokjes. Dan kun je het zaadje in doen. En dan kun je eerst in de klas, in de kast, de plantjes voorbereiden. Deze man is een wetenschapper in de medische ICT. Hij zei, ben je morgen in Lunter? Ik zei, is goed, zeg maar hoe laat. 9 uur, ik zei, is goed. Ah, komt me helemaal niet uit. Ik had een aantal jaren geleden zijn huis verkocht. En ik vroeg uit goed fatsoen, maar ik dacht, hij moet zo snel mogelijk weg, want ik moet mijn preek doen. Tegelijkertijd wist ik dat ik 's morgens had gebeden, Heilige Geest, goeiemorgen, als ik mensen ontmoet, laat mij u openbaren. Laat mij zicht geven voor mensen op uw koninkrijk. Dus ik vroeg aan hem, wil je koffie? Ja, lekker. Ik zei, hoe is het met je? Nou, zei hij, ik heb zelfs plannen momenten gehad om er een eind aan te maken. Oké. Hij zei, maar ik heb wel aan gedacht, 7 jaar terug heb jij me het evangelie verteld. Ik vind het bijzonder waar jij je kracht uit haalt. Ik zei, nou, dat is niet bijzonder. Dat is Gods geest die in ons woont. Ik zeg, hij heeft 1 groot verlangen, ook een inwoning in u te krijgen. Ik zeg, maar ik ga je niet bekeren, want als ik je bekeer, kom je in de hel. Ik kan alleen maar getuigen van mijn God. Ik ga je niet overtuigen. Ik zeg, want jij hebt veel meer kennis en veel hoger IQ dan ik. Maar voor mij is het eigenlijk meer dat ik voortdurend in relatie leef met God. Ik zeg, en ik heb vaak vragen en soms ook geen eens antwoorden. Maar dan kan ik me wel toeleggen bij God. Dan denk ik, dank u Heer dat u groter bent dan mijn gedachten. Ik vertelde hem dat ik soms ook toeschouwer was. Maar dat ik wel een vrede had die mijn verstand te boven ging. En hij zei, dat zei je toen ook al. We hebben 2,5 uur gesproken. En ik heb ook echt letterlijk gezegd, ik ga jou niet overtuigen, maar ik zal getuigen van mijn levende God, wat hij in mijn leven heeft gedaan. Hij heeft mij de Heilige Geest gegeven. De Heilige Geest is een geest van leven, van kracht, van bezonnenheid. Maria overlegde dingen in haar hart met God. En ik geloof, een levende gemeente leeft ook met de geest van God en overlegt ook zijn hart met God. Hij ging weg en nam ze plantenstekers mee waar we de zaadjes in doen. En ik zag hem weggaan met die stekers. Ik zei, Heilige Geest, ik heb gezaaid. U wilt u de oogst geven. Ik zei, ik heb nog wat voor je. Er zijn toch geen Bijbelen? Ik zei, nee, het is geen Bijbel. Maar het was een tijdschrift waar de natuur van God op een enorme manier naar buiten kwam. Met foto's en Bijbelteksten. Ik zei, je mag hem alleen aanpakken als je belooft dat je hem leest. Dat doe ik, zei hij, want je bent de eerste christen waar ik wat aan heb. Ik wil jullie bemoedigen. Misschien heb je 7 jaar terug wel ergens iemand in zijn hart wat gezaaid. Ik weet niet wanneer wij oogsten. Maar 1 ding weet ik zeker. Jezus heeft gesproken dat de oogst groot zal zijn. En wij zijn geroepen om de arbeiders te zijn. Jezus roept. Ik weet dat ik zonder benzine, kinderen, die benzine deed ik als voorbeeld van de Heilige Geest. Zonder Heilige Geest kan ik niet uitgaan. Paulus was naar Damascus en hij was een zakenreis aan het doen en God greep hem gewoon, bam,
En hij veranderde en begon te vertellen van de grootheid van God. Maar één ding moet het mee beginnen. Wedergeboorte. Geboren worden uit de geest. En God heeft gewoon een groot verlangen dat iedereen in deze gemeente op zijn manier of een evangelist is, of een profeet, of iemand die geneest, of iemand die in tongen spreekt. Vannacht zei ik, heren, waar moet ik over spreken? Ik heb een heel kort woord. Toen belde mijn broer. Hij zei, Teun, ik heb een kameraad van me, hij is een maag-darm-leverarts. En die wil een keer mee gaan paardrijden. Ga je nog rijden? Ik zeg, God, ik moet uw preek doen. Ja, is goed, kom maar. Jan kwam met die man en hij heet Henk Jan. Man van 65. Hij ging over 2 maanden met pensioen als arts. En hij ging mee om paard te rijden. Mijn broer die heeft wel wat temperament. De eerlijkheid gebiedt dat ik dat ook wel heb. Alleen het is wel vaak, hoop ik, geleid door de Heilige Geest. Dus temperament is niet erg als het maar geleid wordt door de Heilige Geest. We moesten de paarden vangen. En mijn broer liep met de zweep om in een bak de paarden naar de stal te krijgen. Dat ontglipte mij. Jan, ik ga niet rijden als je met de zweep in de bak loopt. En Henk Jan, die maag-darm-leverarts, die keek me aan. Hoezo dan? Ik zei, de paarden hebben ook karakter. De paarden hebben ook gevoel. Paarden hebben gehoor. En ik geloof dat de Heer zegt, met tegen Adam en Eva, dat ze alle naam moesten geven aan de dieren. En dat wij ze mochten beheren. Dat betekent niet dat we met een zweep hoeven te beheersen. Dus ik ga naar binnen en ik liep. En ik praat tegen het paard. En het paard kwam naar me toe. Dan is dat voor mij redelijk gewoon. Omdat het paard mijn stem kent. God kent onze stem ook. Hij hoort ons als wij naar hem vragen. We gingen de kar inzetten. Marathonwagen, ik legde die man alles uit. Want hij wilde op zijn oude dag, dat was op zijn bucketlijst, om dat te gaan doen. Dus ik vertelde hem hoe alles in elkaar zit. Anatomie, ik ben van origine slager. Ik zei, zo en zo, daar zit dat, dat en dat. Het was leuk. Hij was natuurlijk een arts en ik een slager. Dus we hadden wel wat verwanten met elkaar. Alleen ik had het grote mes. En hij het kleine mesje. We zaten op het de wagen en we reden door het bos. En ik zei weinig. Ik was alleen eigenlijk aan het bidden. Ik liet Jan, mijn broer en Henk Jan praten. En hij vroeg op een gegeven moment aan mij, hoe zie jij het? Ik zei tegen die arts. Ik zei, hoe ik het zie, vind ik eigenlijk minder belangrijk. Ik zeg maar, ik vraag wel of God mij zicht op bepaalde dingen geeft, waardoor ik dingen zie. En hij zei, kom maar op met je God. Dat hij eigenlijk lachend weet wat je zegt. Want ik heb een God van wonderen. Ik kan echt getuigen van wonderen in mijn leven. Dus ik begon niet de Bijbel te openen, maar ik begon te ervaren. Ervaringen die ik met de Heer heb mogen meemaken, uit te wisselen. En de man was stil. Toen liep ik naar het huisje waar ik de Bijbel open had liggen om te beginnen met de preek. Toen zei hij, is dit de Bijbel? Ik zei, ja, dit is de Bijbel. Hij zei, nou ja, ik heb gestudeerd, ik heb alles van mijn kennis. Ik zei, nou, ik heb minder gestudeerd, maar ik heb wel kennis van een leven en het leven na dit leven. En ik mocht hem ook een blad meegeven. En hij zei in zijn dikke Range Rover reed hij weg, ik kom erbij jou terug over jouw God.
Weer een zaadje. Toen belde er iemand van Belmonte, van het leger des Heils. Kun je even langskomen? Het ging over een aantal dingen. Ik stond daar 35 minuten. En toen zei de Heilige Geest, je moet bidden voor deze mannen. Hij kan toch niet zomaar gaan bidden? Ik denk, als ongelovige Thomas, ongelovige Toon. Ik zou tegen deze mensen, geloven jullie in God? Ik wist toch, iedereen gelooft bijna in God. Of iets boven iets. Ja. Ik zal over jullie ook in Jezus als je persoonlijke verlosser. En ze keken me aan. Waarom vraag je dit? Ik zei, ik neem een gok. God zei dat ik voor jullie moest bidden. En één zei, dat was voor mij. We zaten met z'n vieren te bidden. Leven met de Heilige Geest is eigenlijk openstaan voor wat God wil. Ik vind het heel moeilijk. En toch leert God ons, als wij bereid zijn om naar Jeruzalem te gaan. Om eerst daar te gaan staan, net zoals de discipelen, als de leerlingen van God, de Heilige Geest te ontvangen. En de meeste mensen komen niet verder dan 25 kilometer van hun huis vandaan, in het algemeen. Maar de Jezus zei tegen de discipelen, tot de uiteinde der aarde, beginnende Jeruzalem. Ik vraag jullie, omdat Jezus roept, hij heeft jullie niet alleen geroepen om jullie een kind van God te maken. Hij heeft jullie ook geroepen, zoals het thema is, Jezus roept. Vertel het. Bij gelegenheden aan je buren. Doe het niet geforceerd. En dat stukje, dat wil ik dan eigenlijk erbij pakken. Ga naar plaatsen waar mensen nog niet besmet zijn. Besmette mensen besmetten. Als u de Heilige Geest ontvangen hebt, dan zult u het zout zijn en het licht. De smaak en het licht voor de mensen die in angst leven. En die groep is best redelijk groot op dit moment. En ik geloof dat onze roeping des te groter is geworden. Besmette mensen hebben de neiging om Jezus binnen te houden. Maar hij heeft ons de Heilige Geest gegeven, opdat wij vrijmoedig uitstappen. Stil te geloven, het binnen het huis te gaan houden, is niet de bedoeling. Samen genieten, hoe goed en fijn het ook is, te geloven is niet Jezus' bedoeling. Jezus vergeleek zijn leerlingen, zoals ik al zei, met zout en licht. Zo kunnen gelovigen in deze tijd besmettelijk zijn. Mensen zoeken van het goede nieuws wat Jezus ook kwam brengen. Bent u ook die goede nieuwsbrenger van Jezus? Die zei, ik ben niet van deze wereld, maar van de komende wereld. Hij gaf er een belofte aan. Veel mensen hebben angst, of ziekte, of uitzichtloosheid. Jezus zei, ik ben de weg, de waarheid en het leven, niet een leven. Het aangeraakt worden met Jezus is stap 1. Raak besmet, maar hoe? Ik geloof en ik wil jullie aanmoedigen dat jullie je veel meer moeten verdiepen, dit zegt God door mij heen, in Gods woord. Gods woord heeft kracht en leven.
Hij wil de Heilige Geest erbij geven voor de openbaring, om zicht op de dingen te krijgen. Heel veel mensen zitten onnozel de hele avond voor de televisie of op hun telefoon, terwijl God hen wil voeden en ontwikkelen. Ik geloof dat wij steeds meer zijn kracht en geest nodig hebben om in deze tijd ook te kunnen delen en het leven te kunnen zaaien. De discipelen, leerlingen, konden pas gaan, want ze moesten wachten in Jeruzalem. Toen ze de Heilige Geest ontvingen, werden ze spreiders. Spreiders van de blijde boodschap over verlossing en de geest van waarheid, het koninkrijk van God. Bij de discipelen kwam de Heilige Geest toen ze samen waren aan het bidden. Misschien heb je de mogelijkheid om je gezin van de week in de tijd van vasten om samen te gaan bidden. En ik zal je zeggen, je mag de Heilige Geest verwachten dat er nieuwe dingen zullen komen en ontstaan. Ja, oké, dank je. Paulus van Tarsus was op zakenreis toen zijn leven door Jezus op zijn kop werd gezet. Gods woord bemoedigt ons, is levend en krachtig. Staat in Hebreeën 4, vers 12. Gods woord geeft ook een belofte. Dat heb ik deze week ervaren met die man van 7 jaar geleden. Zijn woord keert nooit ledig terug. Wat wil je bemoedigen? Wat je zaait, zul je oogsten. En als je het laat horen, Jacobus zegt ook, door het gehoor van het woord zal er geloof ontstaan. Als wij het niet laten horen, hoe kan het geloof zich ontwikkelen? Maar als je besmet bent, ben je nog geen besmetter. Je wordt pas een verspreider als je de symptomen hebt van de besmetting. Gods woord vertelt ook wat de symptomen zijn van besmetten. Hij spreekt erover in Galaten 5, vers 22 en 23. Symptomen zijn de vruchten van een verspreider van Jezus zijn. Dat is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelijkheid, goedheid, geloof. Geloof betekent vertrouwen. Zachtmoedigheid en zelfbeheersing. Doe eens een zelftest. Welke symptomen heb jij van deze vruchten? En welke nog niet? Ik geef eerlijk toe. Ik heb nog wel een paar symptomen waar ik invulling door de Heilige Geest moet laten ontwikkelen. Maar de zelftest kun je halen uit Gods woord. Jezus roept. In Psalm 84, ik denk dat het goed is om die in beeld te hebben, om daarmee af te sluiten. Psalm 84 is een profeet die in droefenis van zijn hart te kennen geeft dat hij niet bij de vergadering der gelovigen kan zijn. En dat hij niet kon wezen.
En hij vindt het heel moeilijk. Want vroeger gingen ze naar Jeruzalem toe, of naar de tabernakel, of naar de tempel om God te ontmoeten. Nu hoeven we niet meer daar naartoe. Als wij hier bij elkaar komen, hè, om de onderlinge bijeenkomst te vieren, is omdat we God willen prijzen en zijn aanwezigheid willen ervaren. Alleen doordat u nu zelf een tempel bent, wil de Heilige Geest voortdurend inwoning in u hebben. En kunt u elke dag hem ontmoeten. Ik zal hem lezen, psalm 84, voor de opperzangmeester op de Gittit, een psalm voor de kinderen van Korach. Dat was een priesterlijk geslacht, poortwachters toen in de tijd voor de tempel. Toen ik dat poortwachter dacht, hé, wat zijn poortwachters? Zij moeten opletten wie of wat er binnenkomt. Ik denk dat wij ook wel eens moeten waken dat we de wereld ook niet helemaal binnen ons binnen moeten laten komen. Of in ons hart, of in onze gemeente. De Heilige Geest is ook een poortwachter voor uw leven. Poortwachter, dit kan wel naar binnen. U heeft een onderscheid van geesten gekregen door de Heilige Geest, dat dingen toe te laten en dingen te weigeren. Dan schrijft die man: hoe liefelijk zijn uw woningen, o Heere der Heerscharen? Nou, ik zou haast zeggen: hoe liefelijk is uw gemeente, al deze woningjes die hier zitten? Mijn ziel is begeerig en bezwijkt ook van verlangen. Hij barst van de heimwee naar de voorhoven des Heeren om in de aanwezigheid van God te zijn. Toen moesten ze nog een eind lopen. Mijn hart en mijn vlees roepen tot de levende God. Vind ik wel mooi. Tot de levende God. Hier zegt eigenlijk ook, er zijn dus ook andere goden. Verlang naar de levende God. Hij zegt dan hier zelf, vindt de mus een huis en de zwaluw een nest voor zich, waar zij haar jongstens legt, bij uw altaren. Het gewoonste, simpelste musje mag bij u komen. Ook de onrustige zwaluw die continu op en neer vliegt, mag ook bij hem komen. Hij noemt hem mijn koning en mijn God. Welzalig zijn zij die in uw huis wonen. Zij prijzen u gestadig. Ik hoop, hè, dat als de Heilige Geest in u woont, dat u ook voortdurend hem prijst. Ik zal je zeggen, prijzen maakt je vrij. We hebben het pas gehad over Paulus en Silas die in de gevangenis zaten. En ze zaten geketend en ze begonnen God te loven en te prijzen. En ze kwamen vrij. En de gevangenisbewaarder en de hele familie kwam vrij. Ik hoop dat wij een prijzende God zijn. Voortdurend. En je zult niet alleen zelf vrijkomen, maar ook je omgeving. De wapens zijn: prijs God, wees gericht op God. En dan nog een mooi. Wel gelukzalig, gelukkig en zalig is de mens wiens sterkte in u is. Hier lees ik ook dat ik mijn kracht niet in mezelf hoef te vinden, maar dat ik die in God mag vinden. En God in ons. En dat God in ons woont. En dat is onze kracht. In welker hart de gebaande wegen zijn. Vroeger moest je, als je naar Jeruzalem ging, waren het niet zulke makkelijke snelwegen als die tegenwoordig zijn. Dan moest je wel eens door diepe dalen heen. Hier in deze psalm staat, langs de moerbijbomen, die vol met bessen waren, grote bladen, moeilijke wegen. Maar als de Heilige Geest in je woont, dan zal hij ook de welgebaande wegen aan je wijzen. Hij zal je sturen, hij zal je leiden om de goede wegen te bewandelen. Vers 7. Als zij door het dal der moerbezienbomen doorgaan, stellen zij tot enige fontein. Ook zal de regen hen gans rijkelijk overdekken. En zegen, regen is in de Bijbel echt zegen, vooral in die droogtegebieden. Dus hij zegt, hier zegt hij, zij gaan van kracht tot kracht.
In de beruimde psalm staat, zij gaan van kracht tot kracht steeds voort. Het betekent niet dat een christen voortdurend in die kracht is. Maar van kracht tot kracht, elke keer weer een stukje, in afhankelijkheid van hem. En iegelijk van hem zal verschijnen voor God in Sion, de berg Sion. Heere God der Heerscharen, hoor mijn gebed. Neem het ter oren. Hij schreeuwt het naar God, hij roept het uit. O God Jacobs, o God. En dan begint hij weer te getuigen. O God, ons schild. Een schild beschermt. O God, ons schild. God is uw schild. Hij beschermt u. Zie en aanschouw het aangezicht uw gezalfde, uw kinderen. En dan zegt hij, want één dag in uw voorhoven is beter dan 1000 elders. Ik ga nu een vraag aan jullie stellen. Ik heb dat omgerekend naar deze tijd. Dat is 2 minuten per dag. Ik ga jullie een gekke vraag stellen, maar misschien, dat is niet omdat ik dat doe, dat je 's morgens als je opstaat ook zegt, goedemorgen Heilige Geest. Ik wil 2 minuten in uw aanwezigheid zijn, opdat ik de brandstof kan krijgen om een ontmoeting te krijgen met iemand die u nog niet kent. En dat ik de woorden zou kunnen spreken die u van me vraagt. 1 dag of 1000 dagen is zelfs 2 minuten voor 1 dag. En ik zal je vertellen, je vreugde zal toenemen en je blijdschap zal toenemen in je leven. Maar dat niet alleen van jouzelf, maar ook van de mensen waar jij in de harten gaat zaaien. En het wordt steeds gewoner. Het wordt ook steeds krachtiger. Het gaat ook bevestigd worden in je leven. Dan zegt hij, ik koos liever aan een dorpel in het huis mijns Gods te wezen, dan lang te wonen in de tenten der goddeloosheid. Tenten van goddeloosheid, dat zijn mensen zonder God. Er is ook een wereld waar God niet past. Past niet in het systeem. Dat is de goddeloze wereld. God roept ons op om met hem te zijn en te bidden voor deze goddeloze wereld. Bid voor je vijanden, zegt de Heer. Hoeven ze niet te veroordelen, mogen ze voor ze bidden. Want God de Heer is een zon. Christus is vitamine C. Onthoud het maar. Zonlicht, vitamine C. Is goed voor je barst. Christus is onze zon. God is onze zon. En schild. Hij geeft ons en vitamine C en is onze beschermer. De Heere zal genade en ere geven. Hij zal het goede niet onthouden. Hij zal ons het goede niet onthouden. Hij zegt eigenlijk, ik zal het je geven. Er staat een belofte achter. Degene die in oprechtheid wandelen. Ik heb wel eens gezegd, wij zijn gerechtvaardigd in Christus door het reinigende bloed van Jezus. Maar dat neemt niet weg dat wij een wandel in oprechtheid mogen wandelen, geleid door de Heilige Geest. Dus God vraagt ook een wandel in oprechtheid. In de psalmen staat ergens, toets mijn nieren, toets mijn hart. En de nier heeft de functie om te zuiveren, bloed te zuiveren. Toets mijn nieren, Heer, opdat ik een oprechte wandel heb met u en mijn omgeving. De Heere der Heerscharen. Wel gelukzalig is die mens die op u vertrouwt. Amen.
Wat een kracht uit Gods woord en om Gods woord te horen en dit psalm te lezen. Het spreekt tot onze ziel. Geeft mij vreugde om te horen wat een psalmist schrijft als hij in aanwezigheid van God is geweest. En ik denk, ik hoop hetzelfde voor ons, ook deze week. Ik blijf bij deze gedachte, God met ons, vrienden. Ik denk dat het is een iets die bij mij de hele ochtend blijft. God met ons. En wat een vreugde als wij dat weten. Het maakt niet uit wat wij doormaken of doorgaan in het leven. Als we weten dat God met ons is, hebben we hoop. Hebben we hoop. We gaan staan. Tuin, bedankt voor je bemoedigende woorden. Laten we een lied zingen. Dus op die dag.